Goeien, welkom bij het Scootjesjournaal. Welkom hier live vanuit de Battenvier hier op het Tjoekemar, hier bij Ichtenbregen. En de stier van de morgen echt amper wien, maar het kwam toch nog goed. En toen kregen we echt een hele spectaculaire wedstrijd. En hoe die wedstrijd, de 5e wedstrijd alweer van de IFKS, zullen we nou aan zijn nijpraten. Bij u aan tafel, skipper Sikke Heerskop. En het gaat net goed met Sikke. Wat is er onder de hoorn? Hij laat dit aan zijn uit. Verder de mooi oprichter van de Lietse klasse A. Age Veldboom, ek ooit kampioen van de Lietse klasse A. Hij vertelt zijn verhaal. En uw analist, dat is Klaas Jongensma. Hij scoot aan zijn oren tafel. Maar eerst gaan we even naar Ichtenbregen. Want wat weten we eigenlijk van Ichtenbregen? Ichtenbregen is een dorpje van zo'n 1000 inwoners. En een van die inwoners is Henk Poepjes. En Henk Poepjes is de officieuze recordhouder peelzitten. West door het dorp Ichtenbregen rint de Pier Christiaansleert. Dat je tot de Bregen varen willen, maar je eerst wel €2 betalen. Elk jaar zijn er in Ichtenbregen de verneemde Dolle Bregendagen. Dan kun je je spiekerbroek hingen en seks slaan. Meestal vreet je me wel, Arjen, hoe wist het al hier? Dat is een beetje van mezelf en een heel iets beetje van Wikipedia. En het waait nou heel knap hier op het Tjoekemar. Maar ja, dat wie van de morgen eigenlijk heel oors. En Klaas, ik dacht echt van, gaat het wel terug? Ik hier echt mijn twijfels. Ik heel treige dacht ze starten, want ik zie het een eindje verderop te zijn. Ik denk ze zijn los en dan laat die weer voor en die weer voor en die weer voor. Dan moesten we nog helemaal beginnen. Dus het was al hartstikke let voordat ze echt losgingen. Ja, en dan gaan ze los en dan moet er nog een heel soort gebeuren hè, bij die skippers. Enorm, maar ja, ze winnen net op de red. Ze net toch dacht ik dat het windkracht 4 wordt zo. Er zijn heel veel troffen riefelen. Die hebben er fiestevolle doek op. Maar wat knap om dan toch de kop op het water te houden. Ja, en dat is en hoe dat precies gaat hier op het Tjoekemar bij die 5e wedstrijd van de IFKS, show je nou in het wedstrijdverslag van Ilke Lok. Het liep er eerst helemaal net op. De Lietse A-klasse weer nog aan de gang en op de achtergrond zitten de A-klasses al jaar aan het inzielen. Maar het hier niks met zielen te krijgen. Er wie helemaal geen wien. Ja, we zeggen nemen zeker Heerskop aan boord, want die had zijn zoon nou aan het roer zitten. Want die hier van de morgen ik al net zielt. En ik denk misschien wel dat wel op deze manier. Maar deze vrouw, Saskia Westerhoven, die had de leiding en die vertrouwde op dat de berichten goed wien en dat er wien komen zou. Alleen dat doet die wien kwam, toen moesten ze heel niet bij de start verliezen, want die wien die draaide maar en die draaide maar van het oosten helemaal naar het westen op de Tjoekemar werd het lang dwarren voordat het alweer starten werd koer. Maar dem had die tunnel is, zei ze, en dan komt het helemaal clear. En dan iedereen in zijn wien, we zeggen even bij Sibu Siesling, een mooie wien, zelfs zo en dan wien krijgt 4 op die Tjoekemar, dus het weer van de skippers skitterend, zei Piet Wouda ik. Nou, en dan maar eens zien hoe het in de start komt. En dan zien we dat een van de favorieten van de titel, Marijn Alsthoorn, eigenlijk helemaal net goed wij komt. Want de Rader Roek die gaat daar mooi omheug. En hij kan net omheug komen. En ertussen zit nog zeker Heerskop. En die komt ik net omheug. En eigenlijk ben die beide man het slachtoffer van de start. En dat betekent dat ze er net goed bij komen kennen. Zeker net in dat eerste rakje. Nou ja, je show je de oren. Ja, je show je hetzelfde nog een keer met zeker Heerskop. Die komt er net goed bij. En hier zit de man bovenin. En daarachterin, ja, daar zit een heel soort, die matten een bepaalde kant uit vanzelfs. Nou, dan komen we in de richting van de jonge Jasper bij de Heugste Tonnen. Achter de Rader Roek. De Rader Roek gaat er nog eerst om, maar de jonge Jasper hier wat meer gang. En dan komt de Eeltje met Jeroen de Vos. En dan gaat Lucas Bouwman ertussen. Ja, hij moest even naar beneden horen, die ene was Rielle Talsma, maar het koer krek. Nou, hij verrichtte, zei maar, van het vooruit dan maar en dan Sjoma dat is de voortkomst. Maar dat hier er misschien beter net zijn kennen, want Lucas Bouwman die zou een belangrijke rol in deze wedstrijd spelen hier op de Tjoekemar. Met de skippen dus in Ingens win hier. Tony Brunel komt er bij die ton ik nog correct tussen. En dan ga je de kopgroep haast wat vormen. Want Makker komt er boven, maar die zal wat beliges jaarmaten in de verdere strijd.
En de rest van het spul komt er massaal omheen. Massaal. Maar het weer maar een liets rekje naar de hoogste tonnen dat die deze keer. Want omdat de start nog wat in de midden lag en ze hier geen tijd meer om dat te veroordelen. En dus kon je daar wat moeilijk komen. En zie het Marijn Alshoorn helemaal en dan helemaal ik achterom bij die tonnen. Want hij hier een minder start had en kon er net goed uitkomen. Hij zoekt ziekje wat naar voren dus komen. Maar achterarend wisten de boeren slagen dat maar ten dele. En dan had je een prachtig gezicht op het hele beeld, op het hele veldje wat voortgaat. En er zit Lucas Bauma en er zit Jelle Talsma en er zit de Eelkje en er zit de Rader Roek en de jonge Jasper. Vrouwtje Oorzinga zit al binnen voor de tonnen en had dan alle egaars om goed om die onderste tonnen te komen op wij naar het cruiserrek. En dan komt de Rader Roek achterom. Het ziet een keer altijd goed op die Tjoekemar. En dan komt de rest van het veldrek achterom. En dat maakt breed uit. Heel breed uit. Want je moet een eind omvaren om de oren de geleden te maken. Hier gaat de hulle onderste tonnen, dan je de eerste draaien omheen. En dan komen de eerste 4, 5, 6. Dat komt ik nog wel goed, maar dan komt het. Jellas Banstra die gaat om de tonnen en die gaat al vrij roem om de tonnen. En dan maakt die oren kilometers en kilometers verder om maar een goed in het cruiserak te lezen, om maar goed aan de heugte komen te kennen. Maar dan lees je dus een heulijn achter en dat betekent dat de kop van de wedstrijd Joert die hier vrij zielen en die man met hele eind omzielen om bij die tonnen te komen en dan goed bij die tonnen te komen. Nou, het slagen de meesten absoluut net vanzelfs, want dat je Sanijn omzielen, dan kom je nooit op die dicht bij die tonnen. Zien hoe al die mannen daar omheen komen en ze vergringen zichzelf, want ze wonen, ja, dat Lavierien in, daar pak je de winst, maar die pak je net in het heelwiens en vaderwiens rek. Nou, daar komen de mannen dan al hier rond. En dan is er een godsje. En dan denkt daar wist de boer, dat ken ik wel in, dat koe ik wel. Maar hij weer gelukkig dat het zwarte wief een goede vlaag kreeg en dus wat naar beneden komt. Want toen hield dan de gelegenheid om daartussen. En daar zitten de Jester Mothers ik in die buurt en daar zitten de KL nog. Dan besjut dat de favorieten en waaronder Jirik zeker Heerskop net goed naar voren komen kon. Maar ik vertelde je al, dat binnen die hulle eindom. En dan is hier een situatie tussen de Raderhoek en de Eelkjes, de noemen 2 en 3. En dat komt net helemaal goed. We hebben net goed in beeld wat er exact nog aan weer. Maar dat zal in de rin van dit programma wel verteld worden. Maar Jeroen de Vos, de skipper van de Eelkje, die was van boord hellen. En hier nogal wat bloed aan de hollen om naar de medische dienst vervierd te worden. En toen zei aan boord van de Eelkje Wander van der Pal, die nam het roer en die zei van ziele jongens, er weer achterom. Want we moeten van die laatste plakken weer aankomen. Nou, dat kon ik gebeuren. Maar je kon er natuurlijk nooit meer komen. En dan zie je dat vrouwtje Oorzinga eerst op de tonnen komt en dat Lucas Bauma om de tonnen komt. En dan komt het hele spul verder. En dan is er een reerd vlagje bij de Raderhoek, bij Giel Kalsbeek. In de situatie met de Eelkje had hij dat vlagje te vast in hellen. Maar hij zit intussen op een 4e plek achter Tony Brundel. Nou, hier komt dan de rest van het veld beziekje om naar voren te komen. Met de Eelkje Hundal achterom. Maar Wander van der Pal die wil alleen maar zien laten dat je dan terug ziet kennen. Ik al ga je dan geen skipper meer. Nou, zij bloedt voor vrouwtje Oorzinga geen enkel probleem meer half zelf. Had eigenlijk ik net achterom jongen. Dat hoorde ik net. Met deze man, Lucas Bauma, ben ik heel tevreden met zijn tweede plakje. En dat wie ik een hele goede prestatie. Hij ziet er wat roem terug, maar hij komt wel in snelheid er te pas. Gebeurde er dan achter naar wat Jelle Talsma en Tony Brundel, die zitten op nummer 3 en die zitten op nummer 4. Draaien zit voorop in bij Jelle Talsma en dan draait Jelle Talsma heel gehoorzaam. En dan liep het dat voorlopig de situatie zat die weer. Maar de rest van het veld, ja, die zitten nou weer om te klimmen. Marijn Alshoorn komt al wat naar voren, maar net hele volle. Hij komt net uit de achterlijn wij. En dat betekent dat die man de positie in het klassement wat verliezen aan vrouwtje Oorzinga. Want vrouwtje Oorzinga, ja, dat is nog wel de kampioenskandidaat zelfs. Maar dat is altijd een gevaarlijk verhaal. Want ik de Jester Mothers kwamen er net aan de pas en zakje dus in het klassement. En dat geldt voor al die orenman daar achterin die daar zitten en net naar voren komen. Nou, dan is er nog één situatie die het verhoor ik ken, want dan staat Jelle Talsma. Ik krijg net bij die tonnen komen, maar ik wil het mij een opzitter dwaan. En beziek het er om heen te komen. Maar dat slag het net al heel. En dan hadden ze een liets probleempje daar bij die tonnen. En dan zei ze die man, ja, we moeten maar eens even omzien hoe we dat goed spelen kennen. Maar dan zien wij het van bovenaf.
nou. En dan zien we dat Jelle Talsma, die zei van ik maak maar een slagje in de ronde. En dat betekent dat Tony Brundle, je het samen opstoom naar het tweede plakje. En dat Jelle Talsma, die had goed genoeg, want ze vallen weer op de weer wel. Nou, je show hem nog even de lemsters, die er mooi diep inzakje. Zandtemperatuurs en windverschil ga je dan op zo'n mooie zoeken. Maar hier is de winnares van Joert, en dat is vrouwtje Oorzinga. Ze gaat al ver steen. Jerk het wel? Ja, ik jer het. En dat is de tweede oerwinning voor vrouwtje Oorzinga. En dan kan zij zien hoe ze in dit kampioenschap te landen komen. Maar dit viel wel heel goed. Nou, wat wordt dan Lucas Bauma. Geen enkel probleem gaan. Joert er fantastisch tussen terug. En de tweede man die heet Tony Brundle. En die showen hier varen. En de rest van het klassement die maaien maar van Arjen de Boer. Nou, voor de verleden giet dan nog eventjes de hele uitslag op kaart hier bij Ichtenbregen. Op 1 dus vrouwtje Oorzinga-Meijer, 2 Lucas Bauma, 3 Tony Brundle, 4 Jelle Talsma, 5 Michiel Kalsbeek. En dan pak ik er even een peer tussenuit. Jelle Tadema op het 10e plak, Arend Wisse de Boer 12e. En dan we staan er gewoon onder een Sikke Heerskop, 15e. Ja, zeker, het zit er echt. En laatste Jeroen de Vos. Brengt dus bij het algemeen klassement. Op 1 dus, vrouwtje Oorzinga-Meijer. Met 8,2 punten minder dan de nummer 2. Marijn Olsthoorn met de Emanuel. 3 Tony Brundle, 15 punten Jochen. 4 Lucas Bauma, Sontje komen Jochen. Dus het god daarachter is wel redelijk grut. Gerrit Tadema 5, Jelle Talsma 6. En zo gaan we weer naar onder een ta. En dan zien we bij de degradatiekandidaten. Want ja, zo is het dan. Sikke Heerskop, 14e, 15e Walter de Vries. En 16e Robert de Jong. Heren, jongens, welkom. Kunnen we zeggen, dit is wel een enorme dreun die het vrouwtje Oorzinga Joert u deelt. Ja, maar dit is de Saapvalstal, dus kan je gewoon zeggen stabiel en solide en altijd bij de vasten. Dus het gaat gewoon trots een kampioenschap haaien. En dat is nog zo. Is dan Joert misschien, het is altijd wat gevaarlijk om te zeggen, maar Joert, is de nieuwe kampioen bekend worden? Nee, helemaal totaal net. Want we hebben morgen de Lemmer nog, dan nog een keer de Lemmer. Dat kan wel totaal oors wijzen. En je hoeft maar bij de start even verkeerd te zitten. Nou, dag. Ja, maar oké, Aga, ik bedoel, als het vrouwtje gewoon geen domme flaters maken, dan is het toch clear? Dat zeist, maar het kan niet overkomen. En zeg maar, Marijn Olshoorn, zo'n stabiele zieler en egaal alles goed. En Joert kwam helemaal verkeerd uit de start, moest hoe stuurboord achter alles langs. En dan zie je het achterin en hij had goed weer ophellen, hij had nog aardig wat inhellen. Maar als je net vanuit die start gelijk bij die kopgroep zitten, best het voor de rest van de route kwijt. Ja, dat is natuurlijk wel cruciaal. Dan heb ik beelden van die stad, want net alleen nog Olsthoorn zitten, hè. Daar zit niet in Mexico. Ja, wij zitten er ook, ja. Hoe kan dat nou? Nou ja, dat vinden we dan net helemaal goed zoeken, denk ik. Nee, want waar kun je dat dan nog zien dat je daar nou net zitten, Marten dan? Nou, als je het dus juist tot uitpakt. Ja, oké, maar ja goed, dat Maar, was het naar de maaltijd. Ja, dat klopt, maar als je die wind, die vliegt alle kanten op. Ja, en als je dan op dat plak zit, werd het eerst goed lieken. Maar het draait. Ja, dan is het haasje. Dan Ja. kan ik net het scootje weer oppakken en 300 meter verderop daar gooien natuurlijk. Maar je kan er direct niet meer naar voren te zielen. Nou, dat slaag je ook net zo. Nee. Sowieso net zo, maar... Nee, ja, want wat Ja, is voor- er? Dat doet wat laconiek, maar het doet hij wel zeer. Want wat is er onder honger met Jim's koetsje? Nou, hij doet het net. Hij doet het net. Nee, hij doet het net. En van alles en al wat bezieken, maar... Je hebt een tuur erop. Nou, hij speelt erop, maar... Meeste jongens, die doet wel goed. Weet ze, nou, ja, we rollen het even lekker in, Klaas. dat ik wil maar zeggen, van de vrouw moest het net hebben, dus dat ben Nee, je. nee. Ja, met die vrouw zit ik op dek. Hè? Ja, Voor de je mensen die moet het net weten. heel erg oppassen dat je ruzie krijgt, man. Hoor. Want Lisette had het zo van, als het fout ouder in, dan is de helft van mij. Nou oké, maar ja, misschien een keer Dus de speel. man- Maar goed, de dat man wel die- 15e. De 14e. man in de sleeptal nog kleer op schoot zit met het water doen. En die een helft van haar, de andere helft van mij. En hier Jelle Tals ben je er wel door thuis. Dan bak ik een horenkant weer een mooi Maar scootje. nou laag is erom, maar daar heeft 50, 60, 70.000 euro investeerd in de totaliteit in het pereringsschip. Dat moet dit verschrikkelijk wijzen, de voormalige kampioen. Trailin. En nou staat erbij lezen. Twijlend. Tweeling. Trailin. Ja, wat met een lesblo, hè, Klaas. Nee, natuurlijk doet dat zeer. Je bent er blij mee, dat is natuurlijk. Ja. Maar, Hoe dat is het mooi dan? Want morgen werd het oren tuur erop. nou, wij hadden in ieder geval de arratuur op. Maar ik wil net de schuld, ja, wat zei je net? Dat is, ik bedoel, Maar wat komt het man- dan van de adviseur, Bind?
Ja, die drinkt net, hè. Dat maakt het ook uit. En, Je een keer net zonder bind. nou, dat is weer een bandje het 5 maar mooi shield. En Flint hier weer, we krijgen zo goed als die je daarvoor, dus dat is ik net weer. Nee, maar je hebt wel de hele set nodig aan boord, dat alles klapt. Nou, en dat klapt het nog dus even net. Ja. En dan moet je dat ik weer oors opvangen. Nou, dat heeft ook weer die consequenties. Waar het nou waarschijnlijk wel kampioen wordt, dat is, nou goed, ik ben iets wat voorbarig. Mevrouwtje Oorzinger Meijer, de tweede oefening, Joert. Laten we even jij naar haar reactie. Het was een machtige mooie wedstrijd. Geweldig. Het wil een behoorlijk het werkje van je. Ja, zeker. En we hopen al dat ze wachtseizoen mooi, dat ze die start heel lang uitstellen zoen, omdat de verwachting weer windkracht 5. En dan winnen wij ook clear. Ja, je ziet ervoor dat daar goed erbij is. Nog een draad erop. Een hele vette start. Een vette start. Nou, vertel. Nou, Wiegen en Siepoen ergens over starten. Ik zou dat doen net. Dus we hebben even een lange tros zetten en ergens tussen prikt en weg. Geweldig. Ja, zij oerroelt dus eigenlijk haar huid. Juist ziet ze hier nog, hè, en ze zei van ja, hij wil wel graag mooi zielen. En natuurlijk, het is wel een beetje meer adviseur. Ik denk, ik kan me vaststellen dat ze de druk echt wel een beetje viel van haar huid. 4-voudig kampioen in de IFKS. En nou oerroelt ze. Ja, maar zij is natuurlijk een hele goede zieler, maar ze heeft een geweldig snel skip. En dat mag ze net vergeten, want als je maar zijn onden uit de start komen en zij is krek 1-2 scheepslengtes ervoor. Ze kan race, ze vindt het god. En ze komt wel als eerste bij die boppers te tonnen. Als je maar zijn onden uit de start komen en er is er maar 1 of 2 en die kan de krek een paar scheepslengtes winst boeken. Nou, als je 1 keer als eerste of tweede om die boppers te tonnen bent, dan is het klaar. Ja, en vergeet ik net, zij is topfit. En Siep is ook wel fit, maar Siep is zo volle ouder. Dan moet je scherp wezen. Dat verstaan we goed bij elke tel. Zij is op dit tijd scherper dan haar huid. Ja, natuurlijk. En dat zei ik. Hij moet net bij haar achterop, dan pakt het helmhout. Dat maakt niet. Zij is nu in topvorm. En zit het goed. Ze bent dus te hard, klaar. Die worden Wat doen wij hier dan nog? Ja, nou, bij mij dat wat. Dus je het er aan zelf. Ja, en zij mij er ook al Wat doe je mij dan nog? er ook al zeker. Dus ja, zag ik dat. Hey, wel een jongen, En dan hangen we tegenvaarlijk. Ja. nou ja, de enige die zitten blijven mooi, dat ben ik dan, denk ik. En Marijn Olsthoorn, dat is ook nog een jonge hoen eigenlijk, hè, die er nou echt helemaal bij komt. Ja, en dat is eigenlijk het orderscootje van Jenne Woord, hè? Ja. Het oor dankt het scootje van Jenne Woord. Ja, wacht even. En dan zit er nou wel een goede bemanning op en ze toch een mooi geworden om het kampioenschap. Ja, oké. Dus zij is juist van, nou, het zijn allebei de snelle skippen. Maar de jonge Jasper en de Emanuel, die kan je net vergelijken. De Emanuel, die jongens, die moeten het echt van 100% goed zielen hebben, willen ze dat skip aan die top brengen. En het is geen piepster. Nee. Maar goed, ze kind is wel degelijk het zielen. Je kind is wel degelijk het zielen, mooi, dat scootje. Ja, maar dat moest jij. Die hele bemanning is totaal top. Die Marijn Alstoorn, die zit, vergeet net, die zit in de tijdwaarnemingsontwikkeling. Dat is een wetenschapper. Die man die erop zit met alle wedstrijdzielers. Er is nooit iemand die een tel rust heeft. Als het rust is bij het zwut, dan shows al waar komt die vlagen bij. Dan wil ik het wel ietsje scherper stellen, Klaas. actie, Dan wil ik ja. het ietsje scherper stellen. Dan is Marijn Olsthoorn een betere skipper als Gerrit Pietersma. Agen. Wacht even. Klaas, die vraag is van die stelt. Gerhard beziekert ik op dezelfde manier wetenschappelijk naar voren kom. Ik denk Marijn Olsthoorn is een betere skipper als een heleboel oren. Deze lijn is een goede lijn. Wat het dan ik maar dacht, maar de naaie wetenschappelijke lijn. Zoals ik bij studenten zit bij Litsa, Daan van der Meer. Dus zoals gewoon, er komt een naaie trend in. En dus alles staat op een millimeter uitrekening. Uitzicht je het niet was mis. Maar het wordt de lijn. Ik vind het prachtig. Ja, daar praten we aan verder over de studenten ook in de Lietse klasse A. Dan hebben we nog eventjes die onvaring weer tussen de nummer 2 en de nummer 3. Tussen de Rade Roek en de Eelkje 2, Michiel Kalsbeek en Jeroen de Vos. We gaan eventjes naar Michiel Kalsbeek. Nou, wij gingen op een gegeven moment door de wien naar het bakboord daar en toen hebben we nooit gezield en toen kwam Jeroen erom. En we zijn wel dat hij kende nooit van langs. En we hebben hem oor op hem en hij zielde wel terug. Want hij kwam van stuurboord. Hij voer op stuurboord, ja. Nou, toen hebben we op het laatste moment de scooter uitdonderen en dan probeerde hij erachter langs te komen. Maar ja, we rekken elkaar de krek nog even. En het wie een beste klap nevens maar. Wij lijn wat 4 waai, maar... Nou ja, dan vaast gewoon met de kop in zijn zijkant, dus of zijkant achterop. Dus dat is een aardige klap, ja. Ja, een hele beste klap. En het is maar goed dat het dan nog zo oorreent eigenlijk. Hè? Maar dit was eigenlijk een bakboord-stuurboot situatie. Wat wie dit? Ja.
Ja, en dan mijn sokken wien. Ja, nou ja, van de morgen bij de Lietse aan, wij gingen ik bij je voor langs en dan is de vraag, koe het wel? Ja, het koe wel. Maar mijn sokken wien, maar je eigenlijk geen risico's nemen. En ik snap het ik net van Jeroen de Vos, van een hele deskundige vent. En, maar ja, het kan de master missen. Ja, Ja, dat is maar ik zij zo. soms ik, ergens zij soms ik houden, ja dat weet zeker beter. Zij soms ik houden en keren om überhaupt een beetje op koers te blijven de skipgoed erin te houden. Jawel, maar Klaas, als het dan zo hard waait en dan wist dat, dan maak je zo'n risico, maar deze wing net nemen. Nee. En verdikke, hij lei tweede, vierde, vijfde. En nou leidt elke keer achterom en Jeroen mijn god in de kop. Maar dat zie je mooi, maar dan in de Lietse klasse A, met de Zwanneblom. Dat is een soort van opleidingsskip, hè? Ik zie net mij. Ik ben. Nee, ja, ja, ik maar maai dat- mij. Ik maai mij hun mij. Nou ja, toch? Als Oké. een soort van leermeester met de handen op een reg. Dat weer de bedoeling. Dat is de bedoeling. En wat het is wel het dienstkoetsje, de Zwanneblom. Daar heeft hij Ja. een keer kampioen mee geweest in de Lietse klasse A. 2004. Dat is alweer Evelien. Ja, Maar het zit er wel. clear. Met gouden letters, speciaal even. Ben je nou scootje fan? Bij de IFKS zie ik een paar scootjes mooi, maar alleen nog maar studenten aan boord. En een van die scootjes die zielt mooi in de Lietse A. En dat is de Zwanneblom. Maar alleen nog maar studenten van de Universiteit Grace. Wij doen dit jaar voor het eerst mee. En nou, we konden het wel van tv. En we dachten, we gaan een keer zelf meedoen. Ja, want je hem zeggen natuurlijk net het scootjesjournaal van Omroep Friesland. Ja. En toen dacht hij hem daar wel weer een keer aan mooi. Ja, dat zag er mooi uit. We dachten, we moeten erbij zijn. Er moesten wel mensen wat tijd insteken natuurlijk. Moest geklust worden, moest getraind worden. Dus, Ja, studenten zijn heel sortierd, hè? nou ja, heel druk met andere dingen. Dus, maar ja, ze waren er enthousiast voor en ze zijn er allemaal voor gegaan. Nou toch, er zal wel geen ene wezen maar echt scootjeondervinding op dit scootje, maar alleen nog maar studenten. Maar dat is net zo, Sjoerd. Nee, net helemaal. Nee. Want Do heeft echt scootjeondervinding. Ja, eigenlijk wel. Ja. Vertel eens. Mijn hart heeft een scootje, dus ik ben een super beetje opgegroeid. Oké. Ja. En dan bestel ik de adviseur? Want dat Ja, is net ja. skipper. Do bent Ja, ik ben adviseur, maar ja, ik heb eigenlijk helemaal geen wedstrijdervaring. Dus dat we leren gaandeweg. Maar scootjeervaring heb ik wel, maar ja, wedstrijden dat hebben we dit jaar ook een beetje geleerd. Wat een drukte net. Trekt waarom van Amelon. Vlot naar het scootje zien. Maar nou eerst even een bakje. Was een lekker stukje molkwaddenkoeken. Molkwaddenkoeken. Echte koeken. En Paul, ja, dan stel ik altijd die ene vraag, hè. Ja, Waar is bij hem de sfeermakker aan boord? ja dat is Johan. Johan. Waar is Johan? Zo, jouw de klus binnen zat hier. Nou nog even wat op tijd en motiveren personeel rekenen. Werktijd. Je moet een post is Roosterveen. Werktijd. Payroll en steward uit. Werktijd. Een boetengewoon. Gewoon bureau. Je staat nou 10 in het algemeen klassement. Ja, zien ze ook. Ja. Net echt reden tot vreugde. Nee. Maar toch zwaar gestoten ervoor dat de sfeer erin zit. Ja, En wat doet ze dan? ik doe geld nooit. Doet dat ik geld nooit? Ja, zit ze daar even op de picknicktafel. En wat zitten ze daar dwan? Wat zitten ze daar dwan? Ze zullen een beetje om een hinnen te zien. Maar we zeggen het al je net zo goed. En dan heb je er verderop, er zit nog een lies boordje. En ik Joert hebben we vanzelfs weer de quizvraag. En die wordt gesteld, terug Paul. Ja, gisteren heeft vrouwtje Oosga gewonnen met de jonge Jasper. Ozinga. Ja. Ozinga. Ja. Niet Zijn- Ozinga. Ozinga. Ja, precies. Geef verder. Gisteren heeft vrouwtje Ozinga... Nee. Ozinga. Ozinga. Gisteren heeft vrouwtje Ozinga... Wie? Jongen, wat is dat nog een naam, joh. Vrouwtje Meijer. Ozinga. Nog een keer. Gisteren heeft vrouwtje Ozinga gewonnen met de jonge Jasper. De vraag is... Wie... Oké, ik doe nog een keer, jongens. Ik Joert hebben we vanzelfs weer de quizvraag. En die wordt gesteld, terug Paul. Ja, gisteren is vrouwtje Ozinga met de jonge Jasper gewonnen. En de vraag is... Wie... Take 7. Oké, vanzelfs hebben Joert ook weer de prijsvraag. En die wordt gesteld, terug Paul. Ja, gisteren heeft vrouwtje Ozinga gewonnen met de jonge Jasper. En de vraag is, wie is er 5 keer kampioen geworden met hetzelfde schip, de jonge Jasper? Dat is hem. Precies, en mail je antwoord naar simmer@omroepfriesland.nl. En de winnaar van Juster, dat is Ale Stoker. Hij is de dooiwinner. En hij maakt het dus kans om in de finale dooi dan mooi te gaan in het boordje met Ilke Lok. En waar wil dat nou net? Toch?
Dat wordt dus morgen alweer bekend. Agen, we zeggen, niet correct, dat scootje van de Zwanneblom. Wat is dan die rol? Want dat is dus wel mooi. Ik ben coach. Morgen ging net mee. Dat was toen straks al zei. Dus de lesjan, bijvoorbeeld computerlesjan, is mij de hand op de reg. Ik moet proberen zo weinig mogelijk in te griepen. En we gaan praten. Ik griep alleen nog in als het misgaat. Maar ja, dan wil je weer fanatiek. En dan lezen we van mij leiden we 4e, 5e, machtig. En ik denk, nou, ik heb er daar nog voor langs. En eigenlijk mocht dat net meer doen. Zij moet het doen. En ik moet... Dat was natuurlijk wel graag dat het scootje vandaag weer heel weer waarom komt. Ja, oké. Dat ben 12 voor. En de meesten moeten heel bloeien. Het scootje moet heel bloeien. En moeten voor veiligheid kiezen. Ja, maar hoe belangrijk, Klaas, is het een goede bemanning? Ja, natuurlijk is dat heel erg belangrijk. Nee, maar dat wordt nog wel een beetje onderschatten. Ik denk, de goede schipper van die soort een karakter. Hebben de goede zweddeman. Of is dat de zweddeman zodat ik een pijler wijzen kan. Ze zeggen dan roefmeester. Dat kan iedereen wel worden. Ja, dat is helemaal niet zo. Want in een bako. Waar is die bako? Dan moet je razendsnel. Je moet weten wat iedereen drinkt. Die drinkt Rijn, die Rivella. Dat moet je direct leren. Dat is alleen de roefmeester. Maar dan wat denkt van zijn schotenman achterop. Die karakterologisch met dat heel ingewikkelde man. Die moet de oersterk wijzen. Maar tegelijk moet ze zonder vragen. Los! Nooit vragen waarom. Nou, daar moet je eigenlijk hele domme boquito's voor hebben. Want zij hebben bijvoorbeeld intelligente schotenman. Nou, dan gaat het mes beginnen te discussiëren. Waarom nou zeker? Snap? En dus het is zo belangrijk. En met de body mass index van die man moet je meten. Dat kan je doen, maar dat doen ze haast nooit. Dus dat zeker? Nee, hoe ben je er mee bezig? Met wandelen, met bemanningsleden? Wist je alles van ze? Zet zo de heel nauwkeurig dat die moet daar absoluut staan en die kind daar net staan? Wat staat Klaas uit? Ja, dat houden we goed in de gaten. Ja? Ja. Maar hij zet zich ook op de verkeerde plaats. Iedereen heeft zijn kwaliteit natuurlijk. En als je klaar die had ik ooit eens een keer zielig, nou dat waren helemaal neer. Dat je een koukenkaart. Ja, dat zet mij op de verkeerde plaats. Dat het rijden hier aan de kantlijn, dat wie me beter ik, want dat wie maar vader, dat wie helemaal niks maar. Maar bijvoorbeeld die pijler van je, weet die precies waar het onjip is en waar het jip Ja, is? daar praten we van tevoren over. Die weet alles hier van de mar, van de Tjoekelmar. Alles wat ik daar zit, maar die weet ik gewoon wel het wedstrijd werd. Dus je en hij, en ze praten continu met je trein terug, de zweurtraper en de pijler. En de zwurman van ja jongens, hoe kunnen we het verbeteren? Dat doen ze continu. Ja. En je evalueert eigenlijk naar de wedstrijd. Ja. Maar hij heeft nog jaren goed van wat stroming had je stier. Had er stier naar het zuiden, naar het noorden, naar het westen, naar het oosten. Dat is het net, hè? Nee, maar dat wist toch wel, toch? Ja, want met dat vregen ze me nooit. Maar die evaluatie, dat is heel belangrijk. En dat is bij u aan boord. Ik naait dit alles terugpraten. En deze situatie en die situatie. En wat hier beter kent. En nou ja, daar zijn de leermomenten. Ja. Ja. Want het is het eerste jaar voor zo'n team. Ze zitten voor het eerst in die rol aan boord. En dan... studenten kunnen goed discussiëren. Ja? Ach jongen, en drinken. Maar wat ik even zeg, we zitten in een verwetenschappelijke en we zijn net op een geld. We krijgen nou discussie, maar ik laat ondervlak hebben om met het roegwijs. Nou discussie hoor. Nou, dat wordt al geruid van. Dat heeft een maatje met moleculen, met van alles nog wat. Dat die verwetenschappelijke, ik ben er best van, dat zet nou wat sterk terug bij al die klassen. En dat komt ik maar de jongeren, daar hield ik meer in. Ja. Want het gaat al volle rappen, maar het gaat aanstaan dus nog volle sneller eigenlijk. Ik zei dat het nou al. Het Chinelin, dus 2004 winnen wij kampioen. En nu zit hetzelfde schip helemaal achterom. Want wat ieder investeert in die tijd, in skippen en in zeilen, in tuig. Maar wat ieder ik investeert in bemanning en in kennis. Doe liep je natuurlijk totaal net meer op de scootjes van nou. En ja, scootjes van Doe. Ja, dat speelt wat er... wat een bruggetje, hè? Wat bij de SKS zei ik iedere keer Santig Jelien. Maar ik ga een paar dingen mee nou. Ja, pik er even niet het mooiste uit. Dit vind ik een hele mooie. Ja. Dit is een beugel die gaat om een mast. En daar gaat dan de lummel in van de geek. En dat gong had je een deklast in. Een grote vraag turf of een grote vraag heer. En dan kon die geek er doorheen, de onderste 2 reven erin. En dan hong daar de geek in. En dan kon die skipper die stond recht op. En dan kwam die geek door hem heen. Moest het schip lost worden, maar zekken mol of zekken maar je appels, dan onder de geek hing het de kraanlijnen. En dan zet die geek in 44 graden. En deze pakt een sek van onderuit het rom van het schip. De kraanlijnen loopt hem omheen en 20 kilo zwaait op een kant.
En hij gaat weer los. En daar hier die geek dus een multifunctionele... Ja, en daarom nemen we een kraanline. Neem ik nog één dingetje. Ja. Dat die scootjes klonken binnen. Dat is zo belangrijk. Klonken? Natuurlijk. Dat zijn skippen die ben net loske. Want daar zei ik wel eens in. Ik heb er zo weer een nice scootje loske. Nee. Scootjes ben klonken en er wordt nooit weer een nice skip klonken. En de klinknagels... Dat zijn ze soms. Dat is zo'n ervaring. De klinken spatten eruit. Dit zijn die klinken. Dit is dan het spand. Dit is de huidplaten. Die gaat erin. Gleunhiet. En aan de andere kant wordt de klonken. En zo zit een scootje in elkaar. Heel soort mensen weten dat net. Nee, ik wist het ook niet. Maar gelukkig bestoden dan. Omdat al je werd te vertellen. De laatste die je net wist. Het akerke. Dat wist toch al Klaas, hè? Zie het in het tonsje achter onder het roer. En de skipper die pakte lekker vers wetter uit het tonsje. En hij ging er weer in. En de dop ging weer op het tonsje. Lag onder het roer. Je mocht er net mee wasje. Daar weet de kostbaar voor. Ja. Want je moest een keepje bij de tjerkenbak voor een cent het tonsje. Dus je moest een wasje met boetenwetter. En alleen je mocht jezelf direct, je mocht jezelf sowieso net wasje. Thee zetten? Waarom mocht het net? Nou, dat was verkeerd voor de poriën. Ja. Dus daar moest een beetje laag op zitten. Hey jongens, mooi dan Wim op een lemmer. En dan is het 23... Dat is een man, ik bruintje beer. Bruintje weer. 23 graden. Wien krijgt 2 en die komt uit het noordeersten. Ja, het is eigenlijk weer niks. Wien krijgt 2. Ik denk dat we weer heel lang wachten, maar dat het uiteindelijk wel terug in kind. Maar Jim zal in elk geval een natuur opzetten, zeker? Wij hebben het oude tuur op, ja. Ja. Dat er allemaal varen. Want je mag het toch net degraderen. Laten we eerlijk zijn. Dat is toch eigenlijk je eer toernooi, hè? Een oud kampioen. Ja, maar beste jongen, het gebeurt net. Ja, 2 verliezen we nog kampioen en nou degraderen. Ja. De A? Kan verkeren. Zo breder al. Of heb je er al een beetje bedel aan? Nee, helemaal niet. Natuurlijk niet. We doen er alles voor. Maar het komt. Het komt. Eén gelok die oren degradeert, promoveert. Wat zout nog fijn was dat ze te jaren elkaar troffen in de B-klasse. Best nog hartstikke bezorgd. Hey jongens, die dank van je komst. Morgen ben gewoon achter het helm houdt. Zeker? Je tekent wel, ja. Tekent wel. Oké, jongens, ontstaan 4. Morgen dan ben we er op een lemmer. Maar de ene laatste wedstrijd werd van de IFKS. Oh, pas op, IFKS. Op een lemmer. Dag.